Nou, dit zijn dus hele grote werken van een Italiaan, die heet Mimmo Palladino. Ja, normaal zou iemand niet bedenken om ze allemaal bij elkaar te hangen. Maar ja, dit is ook, het verveelt eigenlijk nooit. Het zal zoveel kracht uit. En dan die kleur in combinatie met dat wit. Daarom houden we ook van wit, omdat wit een goede drager is voor kleur. En het verveelt nooit. Dat ding dat straalde zo'n kracht voor me uit. Ik dacht, dat moet ik op mijn terras zetten. Prachtig. Hè, Monique? Ja. En net zoals dingen, dus een objecten, een extra large verschijning hebben, zoals deze lepel, die door Studio Job is ontworpen. Ja, dat is ook, het blijft je elke keer weer boeien. Nou, dan dit object, gemaakt door een Fransman die de regisseur was van de eerste Emmanuel film. Dit is overigens Jane Fonda. En dit is dus uit 4 verschillende lagen perspex opgebouwd. Ik was er meteen verliefd op, vond ik het zelf. Hey, wat is dit precies? Want je mag graag een sigaartje roken, maar ik zie hier speciale doosjes liggen die je niet van de winkel krijgt. Nee, kijk, dat zijn de lege doosjes. Die bewaar ik allemaal en ik maak schetsjes op. En deze worden beplakt door jouw medewerkers? Ja, dat is niet best zo. Ja. Kijk, deze is allemaal leeg. Dat hele stapeltje, en dat teken ik nu, want ik blijf nog een week hier ruim. En dat gisteravond was zo mooi, het was volle maan. En dat licht ging erheen en ook over het water. En dan heb ik de maan getekend. Kun jij voor ons een schetsje maken van je gevoel van vandaag? En dan heb je het over daar. Jan, we zitten hier in Saint-Tropez. Dat is een plek die jou al jaren bekend is. Ja, 43 jaar. Hoe ben je hier ooit terechtgekomen? Nou, ik was met mijn ex-vrouw in Cannes. En we hadden een boot met vrienden. En ik vond het een naar sfeertje. Toen heb ik me door de kapitein aan de kant laten zetten. En toen ben ik met de auto naar huis gereden. En toen zag ik een bordje Saint-Tropez. Ik dacht, daar moet ik eens even gaan kijken. Wij zijn best wel redelijk vaak hier in Saint-Tropez. We zijn hier elke maand toch wel een week. En het leven is hier natuurlijk heerlijk. Het licht is al heel erg mooi. Zeker als je het vliegtuig uitstapt. Dan denk je, ja, heerlijk. De temperatuur is het hele jaar door heerlijk. En ik werk hier ook. Dus het is eigenlijk een goede combinatie van keihard werken en heerlijk genieten. En dit is hem nu. Ik ga niet meer zoeken. Dit is de plek waar ik heel gelukkig ben. Wat maakt dit zo fijn voor jou en Monique? Nou, omdat het echt van onze sfeer is. Ik heb de hele architectuur gebouwd, vanaf die muur. En Monique en ik hebben het samen ingericht. We hebben hier heel veel huizen ook ontwikkeld. Dus het is eigenlijk een heerlijke combinatie van het ontdekken van het gebied met de huizen die je hier hebt gecreëerd. Qua architectuur en qua inrichting. En dat blijven we nog steeds doen. Kijk, ik zou niet alleen maar op vakantie kunnen hier. Ik ben 's morgens, ik word wakker en dan moet er wat gebeuren. Dus of sport of dat ik aan het werk ben. Dus ik ben altijd in beweging. En ja, hoe mooi en hoe lekker kan je het hebben om dat hier in Zuid-Frankrijk te mogen doen. Brigitte Bardot is jouw overbuurvrouw. Ja. Zo kunnen we het wel stellen. Je hebt er ook wel een keer ontmoet. Ja, ik heb haar een paar keer ontmoet. Al zeg maar in het begin, in 43 jaar geleden, toen... Je hebt hier een plein en dat heet Place de Lietz, waar Jeu de Boer wordt gespeeld. En dat was hippie chic. Dat was... gingen dan eten en dansen en... ja, je stond net zo makkelijk met Brigitte Bardot te dansen als met een ander. En was een hele spontane, leuke meid. Wat een prachtige meid, zeg. T-shirtje, een broekje en heel simpel. En
En dat was wel de leuke tijd hier hoor, de hippie tijd. Nou, we vieren dit jaar dus ons 30-jarig huwelijksjubileum. Ja, dat is wel heel erg lang. Het klinkt ook heel erg lang en oud eigenlijk. Maar het is, nee, we hebben het altijd nog heerlijk samen. En ik doe mijn ding, Jan doet zijn ding. Ik ga wat versnellingjes harder. Maar nee, hij respecteert ook wat ik doe met mijn werk. En andersom precies hetzelfde. Zo nu en dan komen er wat verhalen rond over je gezondheid. Dat het daar minder mee zou gaan. Wat kan je daarover zeggen? Nou, dat het allemaal bullshit is. Ik heb natuurlijk wel een periode gehad dat ik chemo moest hebben en dingen en scans. En toen uiteindelijk hebben die scans aangewezen dat ik helemaal niks heb. En ik heb toen nog een klein kuurtje moeten hebben, dat heette gamma. En ja, toen gingen de mensen tegen me zeggen, joh Jan, je bent zo ziek. Ja, maar het enige wat ik kan zeggen, ik ben keihard gezond. Is er misschien dat ouderdom misschien een rol speelt? Je wordt ouder. Je loopt ook wat moeilijker, maar dat heeft ook zo zijn redenen natuurlijk. Dat komt niet door ernstige ziektes. Nee, dat moeilijke lopen is gewoon ook luiigheid van me. En ik heb een fratje onder mijn voet. En, maar bijvoorbeeld mijn zoon, die komt 's morgens om 8 uur bij me. Die woont in Amsterdam. En dan gaan we een rondje lopen. Of 5 rondjes. En dat helpt wel. Maar ik loop inderdaad wat moeilijker. Maar het heeft niks met mijn ziekte te maken. Nou ja, als ik net zo oud mag worden als mijn moeder zonder dementie, dan zou ik er wel voor tekenen. Maar dement worden, dat is nog lang niet onder controle. Hè? Dat is, ik weet niet of jij het wel eens hebt, dat je ineens een woord vergeet. Dat je denkt, heb maar 1 tip voor. Net zo lang nadenken tot je het woord wel weer hebt. Niet laten gaan. En dan heb je ook minder last van die dementie. Was het moeilijk om je moeder zo te zien afglijden? Verschrikkelijk, verschrikkelijk. Het werd ook, ze werd ook vervelend. Het is vaak zo dat de mens wat heel leuk is geweest, als ze dement worden ze heel vervelend. Of andersom. Een mens wat heel vervelend is geweest, als ze dement worden ze heel aardig. En ik wil ook niet in een tehuis komen. Ik wil absoluut in mijn huis blijven in Naarden. En wat ik ook geregeld heb, dat niet Monique, als ik 1 woord vergeet, zegt, geef hem maar een prikje. Nou, het huis straalt kunst uit, maar kunst is ook onze passie. Het merendeel hebben we toch samen allemaal uitgezocht, met wat uitzondering van bepaalde accessoires. Ik vind zelf dat eigenlijk alles iets bijzonders uit mag stralen. Alles mag een verhaal hebben. En daar blijven we altijd naar zoeken. En we wisselen ook af en toe dingetjes. Maar dingen die eigenlijk met een spijker vastzitten aan de muur, die hebben we al heel erg lang. Het mooiste toekomstbeeld is denk ik jij 100, Monique 80. Ja. Ik zou lachen, jongens. Monique, die heeft zo'n probleem met de leeftijd. En dan zeg ik, Monique, als ik 100 ben, ben jij 80. Hou op, zegt ze dan. Kijk, ik heb niks, geen probleem met mijn leeftijd. Ik ben heel positief. Leeftijd is totaal niet belangrijk. Je moet gewoon goed ermee omgaan. En dat doe ik. Iedere dag geniet ik. Werk ik, teken ik en maak de mooiste dingen. Ja, en het is natuurlijk ook wel een zegen dat je dat kan. Ik heel goed kan tekenen en mooie huizen bouwen, mooie opdrachten daardoor krijgen. Ja, dat is natuurlijk een zegen. Stijf in het harnas. Ja, ik ben op het ogenblik bezig voor mensen 3 huizen te bouwen. En echt precies wat die mensen willen. Luister heel goed. Helemaal ontworpen en ja, het zijn echt de mooiste huizen die ik tot nu toe gebouwd heb. Maar dat wil dus ook zeggen, je blijft je ontwikkelen en het zal nooit stoppen. Nee. Maar dat geldt eigenlijk voor iedereen, hè, dat je gewoon nooit moet stoppen. Als je dus 65 bent, is het niet afgelopen hoor. Nee.
Het is afgelopen als je het zelf afsluit.